Laat ons bidde. Heer, wij danken u voor uw woord. U stuurt uw woord ook vandaag naar ons toe uit. En Heer, wij verwelkomen dat. We openen ons harten, we geven die toestemming om tot ons te spreken, ons aan te spreken, om ons te leren, te corrigeren, wat ook al nodig mag zijn. Uw woord is levend, uw woord zal zijn vrucht dragen, uw woord is krachtig en zal doorbraken bewerken. In Jezus naam. Amen. Amen. Oké, onze thema voor vandaag is, wij doen het voor God. Wij doen het voor God. Als ik vandaag moet vragen aan ons, wie van ons was nog nooit teleurgesteld geweest? Wanneer wij mensen helpen, wanneer wij mensen steunen, wanneer wij daar zijn voor anderen, misschien veel geven, helpen op praktisch gebied. Die van ons was nog nooit teleurgesteld. Voilà. Want wij werken met mensen. Mensen zijn feilbaar. Mensen denken niet altijd zoals wij denken dat zij denken. Zij doen ook niet altijd volgens onze verwachtingen. En dan worden wij teleurgesteld. En daarom is het belangrijk om te weten dat wij dit niet ten eerste voor hen doen. Wij doen het voor God. En we gaan kijken vandaag ook wat het woord daarover zegt. Over deze onderwerp. Nou, dat is een dag of 2, 3 dat de Heer bezig is om met mij te werken rond die onderwerp. Ik denk niet, ik heb al ooit daarover gesproken, so dat is voor mij ook helemaal nieuw. Maar so door die dagen heen, voortdurend bracht de Heer teksten aan mij op. Dat is wat het een zegen maakt wanneer wij het woord lezen. Hè? Dan geven wij de Heilige Geest iets om mee te werken. Kan de Heilige Geest ons herinneren aan een woord. Als je die Bijbel niet leest, kan dat ook niet zijn waar de Heilige Geest je aan kan herinneren. Oké. Niemand die amen zegt. Wij moeten het woord in ons opnemen. En dit is wat de Heilige Geest gaan gebruiken. Om ons te herinneren wat God wil voor ons en wat Hij gezegd heeft. Enigste die belangrijk is Gods woord. Opinies van mensen tellen niet. Dat interesseert God ook niet. Want Hij zegt iets en voor hem is het gebeurd. Wij zouden voor God moeten leven. Ten eerste niet voor onszelf. Ook niet voor anderen. Voor God. Onszelf toewijden aan Hem. En onszelf ook afvragen wat zijn wil is. Wat Hij wil van ons. Wat wij moeten doen en hoe dat wij het moeten doen. In 2 Korintiërs 5 vers 15 zegt Hij, als wij geloven. Wij zijn gelovigen, hè? Oké. So, als wij geloven dat Christus voor ons allen gestorven is, moeten wij ook geloven dat wij wat ons oude leven betreft gestorven zijn. Hij is gestorven opdat allen die van hem eeuwig leven kregen, niet langer voor zichzelf zullen leven, maar voor Christus. Die voor hen gestorven en weer levend geworden is. Wij zouden niet langer voor onszelf moeten leven, maar voor Christus. En wat Hij hier ook bedoelt, is dat onze belangen moeten ondergeschikt zijn aan Christus zijn belangen. Het is niet dat wij niets meer zijn en dat wij niets waard zijn, daar gaat het helemaal niet om.
wij zijn kinderen van God, wij zijn deel van Gods gesin, wij zijn mede-erfgename met Christus, maar hy wil dat sy belange eerste kom in ons lewens. Waarom doen mense moeite om uit te gaan, om ander te help, om sendelinge byvoorbeeld te sy, om na die musiekoefening te kom, om te kom en poetsen, om die gras te maai, om die evangelisasie team uit te gaan. Waarom doen mense dat? Want daar is iets die sy belangriker vind dan in eigen belang. Sy kan ook, vooral in die weer die wij vorige week had, kunnen ze naar Kremlientje gaan. En daar gaan zitten. En die sy kozen voor hun eigen belangen. En toch kiezen sy daarvoor om te komen en voor te bereiden op die samenkomst of hier te helpen of iemand anders thuis te gaan helpen. Waarom? Omdat die belangen van Christus voor hen belangrijker is. En soms beseffen wij dat zelf niet, waarom doen wij iets? Maar wij ervaren, wij willen dat doen. Ik heb zoveel respect voor Wilfried en Rina. Die altijd hier komen poetsen. Weer of geen weer. En soms kan Wilfried niet en dan komt Rina met die fiets hier. En dank God ook voor zijn bescherming. Want zij rijdt niet traag, hè? Zij handhaaft een behoorlijke snelheid. En dan komt ze poetsen en dan weer terug. En Wilfried, ondertussen leer ik hem kennen. Als hij zegt 7:30, bedoel hij 7:15. Een tijdje geduurd, maar ondertussen weet ik het. Eerder vroeg dan laat. Maar deze tekst zegt, wij zullen niet langer voor onszelf moeten leven, maar voor Christus, omdat wij gered zijn. En wie is God voor ons? Hij heeft ons gered. Hij heeft die prijs betaald. Hij heeft ons eruit gehaald. Hij is daar voor ons iedere dag en is in ons komen wonen, zodat wij zijn vrede mogen ervaren, zijn kracht, zijn steun. Hij is in Jezus gegaan om voor ons een plaats voor te bereiden. In die hemel, wij zijn niet langer wezen. Wij hebben een papa, wij hebben een vader. Er is een goddelijk gezin. Hij heeft alles voor ons bewerkt. Hij is elk moment bij ons. Wat we ook al meemaken. Hij bewerkt overwinnen. Hij bewerkt doorbraken. Zijn woord blijft altijd waar. Zijn woord houdt eeuwig stand. Zijn woord kan niet verbroken worden. Zal niet veranderen. Al die beloften zijn ja en amen. Hij heeft alles voor ons bewerkt. Is het dan te veel wat God van ons vraagt om voor hem te leven? En onszelf aan hem toe te wijden. So wanneer wij al deze dingen doen en wij vragen onszelf af, is dit die moeite waard? Want die groet mij niet zo vriendelijk, die is niet echt zo dankbaar. Ik denk aan dit wat daar in Trump zijn kantoor gebeurd is, hè, met de president van Oekraïne. Je bent niet dankbaar genoeg. Waarom doe je dat? Omdat je geld wil. Je doet het niet voor dankbaar, je doet om je geld hoor. Je hameren zich op dankbaar. Ze willen geld. Alles gaat om geld. Verwacht geen dankbaarheid. Want wij doen het niet voor mensen, wij doen het voor God.
as jy wil mense gaan help, omdat jy iets terugverlang, ben jy nie goed bezig. Want mense gaan ons teleurstel. En we hebben het allemaal al meegemaakt. Wanneer ek iemand help, doe dit ten eerste vir God. Want dit is wat hy van my verlang. Of er een dankjewel is of niet, is nie belangrik. Dit sal van hem kom. Die zegeninge sal van hem kom. Ek hoef niet van iemand vergoeding te verlangen, omdat ek en ergens naartoe gebracht heeft, of wat ook al. Het is fijn wanneer zij dit doen. Als zij dit niet doen, te saad ek sy. Denk aan broeder Ron Kushmal, jullie zullen hem niet kennen, maar gezegende zendeling geweest in, ik weet niet of hij nog werkt, maar in Afrika, ook zo echt een vliegtuig en hij bediende in Zimbabwe, vooral in Zuid-Afrika, en het was een groot zegen ook geweest voor mij en Esther, ons bediende op een bepaald moment. Maar hij vertelde op een keer, zij hadden een huis of een appartement, hij en zijn vrouw, en ze hadden een huishulp, en ze waren ergens naartoe geweest en ze terugkeerden, was een deel van die inboedel verdwenen, of een groot bedrag geld. En ze waren goed voor die bediende geweest, die hulp, die huishulp. Wat doe je dan? Hij ging bidden, hij vroeg God om wijsheid, en die Heer zei tegen hem, als het zaad is, kan je niet verliezen. En het ging bij hem lucht op, en zei, dat is het. Zei, Heer, ik zie dit als zaad. Wij zaaien dit in haar leven. Wij danken u voor een oogst. En weet u wat? God zegende. Er kwam een oogst. Je kan niet verliezen. Wanneer wij naar God luisteren, en wij passen die Bijbelse beginselen toe. Ek en Esther hebben dit ook al gedaan. Waar wij iemand van ons gestolen heeft. En wij eisen dit zevenvoudig terug. En wij veranderen dit in zaad. En er komt een grote worst. Maar die beginselen blijven werken. Dan wat is mijn keuze en uw keuze of wij onszelf als verliezers zien. Ik zie het niet dat ik iets kwijtgeraakt ben. Ik heb een belegging gedaan. Omdat God wil dat ik het zal doen en hij zal voorzien. Hij stuurt die oogst, verzeker. Om iets te doen voor de Heer betekent niet om iets te doen om de behoefte van God te voorzien. Maar om iets te doen om de beloning van de Heer te ontvangen, dus iets doen die zijn goedkeuring wegdraagt. Wij werken voor God, wij doen dingen voor God, omdat wij weten dat draagt Gods goedkeuring weg. Het is niet alsof God het nodig heeft. Maar hij wil dat wij zijn karakter zullen uitdragen naar de wereld. Dat wij zijn instrumenten zullen zijn. En weet je, soms testen mensen ons. Zij doen dingen om te zien hoe dat wij gaan optreden. Zijn wij echt christenen? Zij testen ons. Wij doen dingen omdat wij weten dat Gods goedkeuring wegdraagt. Weet je, ware christelijke karakter komt naar voren wanneer wij iets doen voor iemand die niets aan ons of niets voor ons terug kan doen.
dan toon wy wie dat wy zijn. Of wy echt zijn. Maar as wy alleen dinge gaan doen met die hoop dat dit maar sal terugkom, dan zijn we verkeerd bezig. Dan doen wy dit met motiewe die nie thuis horen by Christus. En dit kan sy dat die Heer die mense gebruik om ons tot segen te zijn. Ek moet denken aan mijn Esther, ons huweliksdag. My skoonvader was in bediening geweest en in een gemeente was een jong koppel die dit financieel heel moeilijk hadden en ze hebben heel veel gedaan om die mensen te helpen, ook persoonlijk. En ja, op een bepaald moment ontmoet Esther mij en sy zag deze gorgeous jong man, zo aantrekkelijk, zo hè. Sy raakte verliefd op mij. Sy vroeg my ten huwelik. Dat is nie waar ek het gedaan. Beskuldig. Maar daar was een tyd waar my skoonouders dit financieel heel moeilijk hadden. Sy kon geen huwelik betalen. Of bekostigen. En aan die tyd toe sy die jong koppel hielpen, was my skoonvader op 'n dag bezig en hy was aan babbelen tegen die Heer en sê, Heer, u zeg in uw woord, brengt ons het brood, werpen op die water, na vele dagen sliep terugkeren, sê, Heer, maar dit brood, die kikkers heeft u opgegeten. Echt, heb ik verteld. Hy sê, dat is verloren en hy liet het maar daarbij en jaren later op ons toen wij planden om te trouwen, toen kwam die jong koppel. Intussen, welvarend. Ze kwam naar mijn schoonouders en zei, jullie hebben ons geholpen in die tijd. En wij ervaren, de Heer wil dat wij jullie deze bedrag zullen geven. Zo konden zijn kosten betalen. Dat is teruggekomen. Soms gebruikt die Heer diezelfde mensen. In Kolossense 3 vers 23 zegt hij, wat je ook doet, doe het met je hele hart, alsof het je voor de Heer doet en niet voor mensen. Wij doen het voor de Heer en niet voor mensen. Wij doen het samen met God, voor God. Hij geeft wat nodig is, zodat wij dat voor hem kunnen doen. Hij voorziet kracht, hij voorziet die middelen, hij voorziet nodige ideeën, plannen, connecties, contacten. Hij voorziet alles wat nodig is, zodat wij dat voor hem kunnen doen. Weet je, Jezus zei tegen zijn discipelen, als jullie gaan, hoef je niets mee te nemen. En het was, overal waar zij kwamen, was er voorziening geweest. Maar later zei Jezus, en die moet jullie wel je beurs meenemen in je zwaard. Voor elke omstandigheid heeft God voorzien. En zal hij ook voorzien. In 2 Korintiërs 8 vers 1 tot 5 gaat hier over een collecte voor de armen in Jeruzalem. En dan zegt Paulus hier, nu wil ik u vertellen, broeders en zusters, wat God in zijn genade voor de gemeenten in Macedonië heeft gedaan. Hoe meer zij door zware moeilijkheden op de proef werden gesteld, hoe groter ook hun blijdschap werd. We hebben straks gezongen over joy, over blijdschap. Hoewel zij zelf in armoede verkeerden, hebben zij heel veel voor anderen gedaan. Ik vind het
Dat is een van die mysteries in die geesteswêreld. Echt een van die mysteries. Die armen doen die meeste vir armer. Is dit waar, my lieve vrou? Jy het dit al soveel keer gesien. Soveel keer. En nou horen wij daarvan en wij sien die dinge waar er nood is, dan sal dit iemand anders zijn. 99%. Die selfbehoefte het, die self in nood verkeer, die persoon gaan help. Dit is toch het verhaal van die arme weduwee, hè? Sy naam haar laatste en sy werkte dit in die offerkist die bestemd was vir die arme. Dit was haar saad. Wij zien dit herhaaldelik. Ondertussen ben ek al iets wijzer geworden. Ek verwag niet voorziening van een of ander ryk, welgestelde, en welk sociale positie ook al, om ons te helpen. Ek verwag het van God. En 99% gaan hy vir ons en vir ons gemeente voorsien door gewone mense. Gewone mense. Waar veel van hen miskien in sociale woningen woon. So voorsien God vir ons gemeente. Ek verwag het van God en hy weet wie hy kan gebruik. Hy weet wie na hen sal luister. Ek dink, by sommige mense praat God nie eers meer. Want hy weet, hy gaan toch nie luister. Hy verkoos nie sy tyd. Hy gaan net diegene die wel kunnen luister. En sy saaien, en hy komt in oost. En sy geniet in die segen daarvan, maar ook op geestelike gebied. Segen die Heer. Hy sê, hoe meer sy door zware moeilijkhede op de proef werden gesteld, hoe groter ook in blijdskap werd. Hoewel sy self in armoede verkeerden, hebben sy heel veel voor anderen gedaan. Sy gaven meer weg dan sy konden missen. En ek kan getuigen dat sy het nie deden, omdat wij het vroegen, maar omdat sy het self wilden. Sy drongen er by ons op aan geld mee te nemen, want sy vonden het een voorrecht de gelovigen in Jerusalem te kunnen helpen. God werkte in een hart. Wat sy deden, ging onze verwachtingen ver te boven. Paulus en sy metgesel hadden dit niet verwacht. Dat deze arme mensen soveel zouden bijdragen. En dit zijn wij ook versteld. Als wij zien wat God doet. Ik wil dat wij aandacht schenken aan deze volgende woord. Hij zegt, zij gaven zichzelf eerst aan de Heere. En omdat God het wilde, ook aan ons. En harten waren bij God. Maar niet alleen in harten. En portemonnee ook. Alles wat zij waren, alles wat zij hadden, hebben ze aan God gegeven. Ze zei, Heer, u mag dit gebruiken. U mag mij vragen om iets te zeggen, ik zal luisteren. En omdat zij dat deden, konden ze met vrijmoedigheid ook luisteren naar Gods stem en ook geven toen die gelegenheid ervoor was. Ik heb daar een weerzin in wanneer mensen proberen geld af te persen. Om mensen te overtuigen. Je moet toch geven. Dat is niet voor mij die Bijbelse manier. Wij geven onszelf eerst aan God. En dan zal Gods Heilige Geest zal ons harten werken, begeerte
om te gee. En ek heb self in 'n samekoms gesit in 'n heel groot samekoms in 'n ander land op 'n bepaald moment en saam met ander leiders en iemand was op die podium en die dwong die mense eigenlijk. So jullie moeten geven. Goed die toe. Ik heb gegeven, maar met heel veel tegenstand. Ik heb tot vandaag spijt dat ik dat deed. Niet dat ik problemen had met die doel, maar die manier waarop. Want het gaat tegen Gods woord. God wil niet dat het gedwongen zal zijn. Maar wanneer we onszelf eerst aan hem geven, kan hij ons aanspreken. En kunnen wij geven. Omdat hij dat wilde. Oké. Exodus 25, vers 1 tot 2. Ik wil toch mijn lieve vrouwen bedanken, iedere keer doen zij al die presentaties voor mij. Zij doen het toch goed, hè? God gaf van Mozes opdracht om een tabernakel te bouwen. En hij gaf opdracht dat Mozes die volk moest vragen. Degenen die bereid waren en dat konden en wilden doen, om een bijdrage te maken. En dat kon geld zijn, dat kon goud zijn, dat kon arbeid zijn, noem maar op. En dan zeg hij daar, vers 25, Heer zei tegen Mozes, zeg tegen de Israëlieten dat zij voor mij een geschenk moeten verzamelen. Iedereen die mij graag iets wil geven, moet dat naar jou brengen. Let op, dat hoor ik hier op die twee woorden, mij. Zeg tegen de Israëlieten dat ze voor mij. Wat moest Mozes doen? Hij moest tabernakel bouwen, hè? Die kosten van die gemeente moest betaald worden. God zegt, dat is voor mij. Wanneer we hier geven, voor de kosten van deze gemeente, aan wie geven wij? Aan God. Hij zegt het voor mij. Hij zegt het 2 keer. En dan bedoelde hij dat ook. Hij zegt, iedereen die mij graag iets wil geven. Wie hebben het ontvangen? Mozes en zijn medewerkers. Ze hebben de werk uitgedeeld, ze hebben werk betaald. God zei, het is voor mij. Wij doen het voor hem. Wij doen het voor hem. Ik heb al soms gebeuren dingen. Dat mensen tiende geven en op een bepaald moment worden ze boos op mij of op de gemeente en dan stoppen ze met tiende geven. En dan denk ik, ken je nu echt zo weinig van geestelijke zaken, van het woord. Want je heeft niet jouw tiende aan mij gegeven. Je hebt aan God gegeven. Je zegt, God, jij gaat mijn tiende niet meer krijgen. God zei, oké, ik kan je financiën niet meer beschermen. Ik kan je niet meer zegenen. Je zal het bij hoek en bij kroep moeten doen. Weet wat dit betekent? Je zal moeten liegen en bedriegen en mensen indoen. Want dan gaat het geen andere manier zijn. Met zegeningen ga je niet achtervolgen. En dat is niet alleen dat. We zien op geestelijk gebied. En nu zit God niet meer op die troon, hè? Ze geven zichzelf niet meer aan God.
nie komt er iemand anders op die troon. En sy word vatbaar vir leugens en valse leringe en waanideeën, noem maar op. We hebben nou gesien gebeur, is dit waar? 1 keer, 2 keer, herhaaldelijk. Dat heeft gevolgen. In Mattheus 25 vers 34 tot 45 'n pragtige lering van die Here Jesus oor deze onderwerp. Dan sal die koning tegen die mensen res van hem zeggen, hy spreek daar over die oordeelsdag. Kom, my Vader wil goed vir julle sy. Hy geef julle het koninkryk dat ek al vir julle heb klaargemaak, nog voordat die aarde bestond. Want toen ek honger had, hebben jullie my te ete gegee. Toen ek dorst had, hebben jullie mij te drinken gegeven. Toen ik een vreemdeling was, hebben jullie mij in huis genomen. Toen ik geen kleren had, hebben jullie mij kleren gegeven. Toen ik ziek was, hebben jullie mij opgezocht. Toen ik in de gevangenis zat, hebben jullie mij bezocht. Dan zullen ze hem antwoorden, Heer, wanneer had u honger en hebben wij u te eten gegeven? Wanneer had u dorst en hebben wij u te drinken gegeven? Wanneer was u een vreemdeling en hebben wij u in huis genomen? Wanneer had u geen kleren en hebben wij u kleren gegeven? Wanneer was u ziek of in de gevangenis en hebben wij u bezocht? En de koning zal zeggen, luister goed, spit je oren, zet jou machientje aan. Zet hem op 10. Ik wil iets zeggen. Ik zeg jullie, toen jullie die dingen voor een van mijn minst belangrijke broeders of zusters deden, hebben jullie ze ook voor mij gedaan. Voor mij gedaan. Daarna zal hij tegen de mensen links van hem zeggen, ga weg van mij, jullie zijn vervloekt. Ga naar het eeuwige vuur dat voor de duivel en zijn engelen is klaargemaakt. Want toen ik honger had, hebben jullie mij niet te eten gegeven. Toen ik dorst had, hebben jullie mij niet te drinken gegeven. Toen ik een vreemdeling was, hebben jullie mij niet in huis genomen. Toen ik geen kleren had, hebben jullie mij geen kleren gegeven. Toen ik ziek was en in de gevangenis, hebben jullie mij niet bezocht. Dan zullen ook zij antwoorden, Heer, wanneer had je honger of dorst, of geen kleren, of was je ziek, of in de gevangenis en hebben we niet voor u gedaan. Dan zal hij zeggen, luister goed. Draai de machientje omhoog. Dat gehoorapparaat. Of leen die van een oor aan iemand anders. Die ook kan luisteren. Luister goed. Ik zeg jullie. Toen jullie die dingen niet voor een van mijn minst belangrijke broeders of zusters deden, hebben jullie ze ook niet voor mij gedaan. Voor wie doen wij deze dingen? Voor God. Hij neemt het persoonlijk. Hij neemt het persoonlijk op. En dat kan soms onverwachts gebeuren. Op die minder gemakkelijke momenten. Minder comfortabele momenten. Dat het beroep op ons gedaan. Dat zijn die meest vruchtbare tijden. Maar dan zal een dag komen dat God zal zeggen, je lag in jouw bed en die oproep kwam en je was bereid geweest om die te gaan bedienen. Je hebt mij bediend. Mijn schoonouders zijn nu al wat 84 of iets. Onlangs nog is het gebeurd, midden in de nacht. Ging die telefoon. Klopten ze uit in bed, gingen ze iemand bedienen.
Waarom sou ons hy dit doen? Sy het sigself eers aan God gegee. Ek onthou het, toen my nog daar in die Riebenslaan woonde, een nacht, middernacht, kwam Ewan by my. Weet of hy dit nog kan onthou. Papa, my vriend heeft my nodig. Kan jy my na daar bring? Kan jy onthou? Toen na daar gebracht. En is die vriend geholpen. Weer terug na reis later. Wat deed hy op dat moment? Hy deed het vir God. Het was geen comfortabele moment geweest. My broer en my sus, wij doen het vir God. Wij doen het vir God. Ek heb geen probleem om die afwas te gaan doen. Ek probeer nie snel hier buiten te geraken, nadat ek my koffie gedronken heeft, my vieze taas achtergelaten heeft. Ek doe dit niet, want ek doe het vir God. En terwyl ek daar aan die afwasbak staan, kan ek nog een goeie gesprek ook hê met diegene die daar naast my staan. Of as daar niemand is, kan ek gaan bid en sê, Heer, volgende keer wil ek toch graag iemand hierby hê. Werk in iemand sy naad. Ek doe dit vir God. Ek gaan die gras maaien. Ek doe dit vir God. Ek gaan mense helpen. Ek doe dit vir hem. Ek geef hier in die gemeente. Ek doe dit vir hem. En mense sien nie altyd wat iedereen doen, maar is iemand. Hoor jy my goed? Is iemand die dit wel sien, die wel bedoeld. Sê jy het dit vir my gedaan. Ek wil afsluiten met deze woorde. Weet, wij zouden in het licht van deze teksten anders naar onze levens moeten kijken. Om met God en voor God te werken. Wij werken voor hem. Maar wij werken met hem. Hij geeft die kracht. Hij geeft de middelen. Hij voorziet in wat wij nodig hebben om het voor hem te doen. In onze gezinnen. Daar staat het, hè? In onze gezinnen, daar al genade te betonen. En ek weet, soms heel veel genade nodig ook. Veel verdraagsaamheid. Elkaar daar te zegen. Daar voor elkaar te bidden. My vrou weet dit niet, maar soms dan bid ek vir haar. Op onverwachte momenten sal ek my bureau sit en dan ervaar ek in my gees, bid vir haar. Dan bid ek vir haar. Ek hoef nie te weten wat alles in haar hoofd omgaan. Weet, as 'n vrou, dat is ook, probeer het niet uit te puzzelen. Maar ek kan bidden. Heer, sy heeft u op dit moment nodig. Voorziet wat nodig. In onze gezinnen, bij ons werk, mensen die wij gedurende de dag ontmoeten, de gemeente, er is zoveel gelegenheden die God op ons weg brengt, iedere dag waar wij voor iemand iets kunnen betekenen. Hier woont een boer hier naast ons, met die naam van Guy. In het begin was hy heel voorzichtig geweest. En weet jy wat? Iedere keer as hy met die tractor passeerde, hebben we hem gewoon gewaard.
glimlag. En dit was nie lang, toe op 'n dag passeer hy weer met sy traktor en hy stopte hier op die berg hier voor ons huis. En hy begon met my tegen my te babbel. En seker 'n goeie halfuur. Hy het 'n fyn gesprek gehad en dit was nooit meer dieselfde tussen ons. Nooit meer. Hy sal hier nie passeer sonder om ons te groete, altyd met 'n glimlag. Waar? Vrydag was ek by die Lidl gewees. Sy het so'n reklame gehad op setjies tomatenplante. 6 verskillende tomatenplante. En ek dacht, ek ga my van die haal en goedkoop. En dan heb je 6 verskillende soorten ook. En ek eet dit heel graag, 'n lekkere tomaat, so op 'n boterham met 'n lekker snitjie kaas daarop. Lekkere dinge des lewens. En dit is nog gezond ook. En daar hoor ek my naam. Iemand sê, Willie, jy bent hier by tomaatjes en kyk om, hier stond Giet. Kom naar my toe. Ek gaf hem een hand en we hadden een fijne babbel daar. En hy vertelde my van probleme die hy het en so. Hoe is dit so ver kunnen komen? Want ek was bereid om 'n man te groet die ek nie ken. Om vriendelijk te zijn tegen iemand die ek nie ken. Herhaaldelijk, dag na dag. Dag na dag. En op een dag praat hy eens. My broer en my sis, sal moet dit vir God doen? Vir hom. Wij doen het voor hem. Daarna voor die mensen, omdat hij dit in ons harte werkt en omdat hij ons staat stelt. Om het te doen. Ik kan nu een boek schrijven over die vrouw van mij. Die dingen die zij soms deed. Weet je, ons kinderen waren klein in huis. En op een dag gingen wij bij andere zendelingen op bezoek in een andere stad. Dat is ons uitgenodigd. Arme mensen. Echt arm. Ze hadden nog minder dan wij. En Esther ging in die vrieskast, in die diepvries kijken. En ze nam wat ze had. En ze bereidde lekker eten voor. En wij namen dat voor die mensen. Zonder om te vragen, ja, waar gaan ons volgende maal vandaan komen? Nee, het is wat die Heer in haar hart werkte. Ze heeft zichzelf eerst aan God gegeven en die gaf ze haarzelf aan die mensen. Om hen te helpen. Weet je wat is gebeurd? Die volgende dag was zondag geweest. Na die dienst zaten wij daar. Aan tafel. Geen eten. Kan je nog herinneren? En die volgende moment kwam er iemand aan die deur met een heel grote braadkip. Gaar. Klaar voorbereid. En werd ons middag. Kan je nog herinneren? Wij kunnen durven om God te gehoorzamen. En dingen voor hem te doen. Hij zal tussenkomen. Hij zal helpen. En wij zullen getuigenis hebben. Dat is een kostbare ding wat u niet van weten, maar voor ons was dat zo'n bevestiger. God is betrouwbaar. Als je naar hem luistert, hij zal doorkomen. Hij zal een doorbraak bewerken. Hij zal voorzien. Amen. Onze Vader, Heer, ook vandaag weer, willen wij opnieuw onszelf toewijden aan U. Wij geven onszelf aan U, Heer. Alles wat wij zijn, alles wat van ons is, alles wat wij hebben, al onze dromen, onze begeerten,
Ons visioene die by alles, Heer, wat jy gegee het aan my. En Vader, U gee by onsself ook aan diegene en die projekte en die dinge wat U wil dat we betrokke zullen raken en zullen steunen en zullen helpen. En ek dank U, Vader, dat U ons sal verrassen met U goedheid en U voorsiening. U sal alles gee wat nodig is om die opdragte uit te voer die U wil dat wij zullen doen. In Jesus naam. Heer, ek segen ons gemeente vandag. Ek segen ons gemeente, Heer. Heer, sy is in so my hart. Ek segen in, Heer. Help ons, Heer, om geopende oren te hebben. Om duidelik U stem te hoor. Ook op die onverwachte momenten. In Jesus naam. Laat die zegen daarop rust, Vader. U goedkeuring. Dat dit ons grootste begeerte sal zijn. Gods goedkeuring. Nie die van mense, maar Gods goedkeuring. Amen. Die Heer segent u.